Op de tv ergens gezien? Ja, ik ben in Brandpunt geweest. En waar ging het dan over dan? Dat ging over de eenzaamheid. Ja, jij toch niet? Ja, dat ging over de eenzaamheid. Ja, maar jij bent toch niet eenzaam? Nee, Jetta. Ik ben niet. Ik ben niet eenzaam. Maar nee, je hartstikke druk. Er zijn wel een heleboel mensen die zijn wel eenzaam. En die laten ze eigen in de lot over. Dat is zielig. Oké, want toen was het gekkenhuis was gesloten of zo, hè? Ja, nou ja, dat wil ik niet helemaal zeggen, het gekkenhuis, maar het is natuurlijk wel zo, mensen die niet zo redzaam zijn, die die worden aan het los overgelaten. En dat is natuurlijk heel erg. En daar ging die documentaire over. En het was een hele goede documentaire. Dat was 26 januari. Brandpunt, het laatste blok. Ja, ik kan het hele stuk even terugkijken, maar we gingen nou over het gekhuis was dicht. Ja. Ja, het gekhuis was dicht, dus iedereen die stond gewoon een beetje op straat. Wat heb je toen gedaan? Nou, toen zijn we elkaar gaan helpen en dat werkt eigenlijk best wel. En ik krijg, in de wijk krijg ik heel veel waardering voor mijn werk. Want ik doe eigenlijk oude mensen verzorgen, die krijgen wel thuishulp. Maar die mogen dat bakje koffie drinken niet meer doen. Dus dan doe ik dat bakje koffie drinken met de mensen maar doen. En dat vinden ze heel fijn. Kijk, Jetta die, Jetta die is op de plaats. Kijk, onze Jetta, dat is de krantenmagnaat. Ja. Die heeft 2 krantenwijken. Ja. Die gaat 's morgens langs het metrostation en de bushaltes. En dan haalt ze stiekem, zonder dat het opvalt, haalt ze overal haalt ze 5 krantjes ervan af. Ja. En dan heeft ze 's middags een goed krantenwijk. Want dan brengt ze al die kranten brengt ze langs bij die mensen die gewoon de krant gewend zijn. Ja. En niet internet. Ja. En die dat niet meer kunnen betalen. Dus dan brengt ze die krant. Kijk, en dan overal een kopje koffie. Dus aan het eind van de dag dan rolt Jetta met de buik over de grond. Ja. Oké, wij gaan weer eentje doen. Nee. Er komt nog meer. Komt 2, dankjewel. Oké. Kijk, op zo'n Jetta, daar willen we natuurlijk wel op stemmen. Dus,
Weet je nog dat we eens een keer voor een vakbond stonden? En dat er, zo'n... zo'n pleurisleier van, zo'n penitentiaire ettenbak. Dat hij stond te klagen. Dat hij ontslagen ging worden omdat er te weinig gevangenen waren. Klopt. Nou, we importeren ze tegenwoordig uit God weet waar van. Waar vandaan? Rusland. Ja? Hebben ze daar ook? Polen. Goed. Bij ons op Rotterdam-Zuid moeten we het zonder doen. Maar we hadden, aan de overkant hadden we nog een leuk optrekje. Noordziel, ik haat je stem.